Je had er maar druk mee. Ja, wij het hartstikke druk. Het is een schande dat deeltje er zo bij stiert. Dat het grauwt er net verdienen. Wij zijn toch hobbels met werk. Of net, vrouwlie? Ja, vooruit. Wie hij nog zo smarig? Ja, poer smarig. Grien, hè? Helemaal grien. Grien uitslaan. Nou, Hoe kon dat dan? Hoe kon dat? Nou ja, tand destijds, hè? En net op het tijd onderhouden, dus dat doen wij nog maar even. Dat is het hele punt. Dat kan de vrouwlie van nou net horen komen liggen. Soms. Nou, mooi blomdel is als, komt haast dan een mooi blomstuk. Nou, dan maakt het ook een beetje skeer, een beetje krees. De plattelandsvrouwje van Grauw smiet haar op als beschermvrouwje van het wasbeeld van dokter Eeltsje Halbertsma. Verneemt in het dorp als dokter, maar ook in de provincie als schrouwer en dichter van bijgelijks het Fries volkslied. Nevens de scheermaksters dreigt de gemeente Blasterhem haar neer als 100 jaar oude Eeltsje uit het echte rijtje bij de werinrichting van het park. Nou, het is wel eens vaker in de geschiedenis dat bepaalde dingen in het faillietboek rijden. Dat is met Eeltsje exact gebeurd. In een vorige college hadden wij al contacten en dat is toch allerhande oorzaken is dat verwetteren. Als het bien met ouderwetse groene scheppen klaar is, hebben de vrouwtje een lied aan op de wijze van de Grauwsterweg. Eeltje, Eeltje, wij willen helpen. Eeltje, Eeltje, doe ons vast werkje. De actie liep het nou al succesvol, want juster had de gemeente contact zocht. Maar het fysiek van binnenkwartmalker om de tafel en zien dat we in het monumentenfonds krijgen. Ja, dat is wel. Nou, hartstikke mooi jongens.